Dag dames en heren, dit is een extra uitzending van het Heuveland Nieuws. Het was weer flink raak in het Heuveland donderdagavond. Straten in IJsden, Nijswiller, Meer, Wittem en Valkenburg kwamen onder water te staan. Dit zijn beelden uit IJsden waar het water met bakken uit de lucht kwam. De riolering kon het niet meer aan en daardoor spoot het water uit de putten omhoog. Waar het voor de een ellende was, haalde deze mevrouw een opblaasbootje van zolder. Het KNMI gaf gisteravond code oranje vanwege de vele regenval. Het waterschap stond op scherp en bij de brandweer kwamen ruim 100 meldingen binnen van wateroverlast. Ze kregen meldingen over straten die blank stonden, ondergelopen kelders en putdeksels die omhoog kwamen. Met name in Valkenburg zit de schrik er goed in, zegt burgemeester Daan Prevot. Ja, goed, het is natuurlijk extreme buien. We zijn vanaf gisteravond de boel aan het monitoren van wat gaat er komen en wat gaat er gebeuren. Met name omdat ze in België code rood hadden afgegeven in de vroegstreek. Ja, dan weet je dat het ook deze kant op komt. Maar dat die buien zo dicht en zo hard weer zeg maar, toch in het centrum terechtkomt, ja, dat is dan wel weer bizar. Dit beeld doet ook heel erg denken aan 2 jaar geleden, de ramp. Ja, dit roept wel weer herinneringen op die nog niet geheeld waren. Hè. Dus het ververst wel even het geheugen en dat merk ik ook. Laten we zeggen, mijn telefoon stond onafgebroken te rinkelen. De foto's, de appjes, de filmpjes, de paniek. Ja, dat is dan, dat raak je wel weer even als ook als burgervader. En goed, je ziet het is weer een puinhoop. Niet te vergelijken met 2 jaar geleden. Maar je ziet wel wat extreme buien kunnen doen. En normaal gesproken zou een rioolsysteem dit aan moeten kunnen. Maar helaas is het anders, want we zijn er gaan herstellen van 2 jaar geleden. Ja, even kort geïnventariseerd bij de ondernemers. Hoe groot is de schade op dit moment? Ik denk in de grote straat dat alle horecazaken weer 10 tot 15 centimeter binnen hebben gehad. Er zijn een aantal hotels die zijn ondergestroomd. Maar vooral water wat ook van de dak afkomstig is. Dus eigenlijk te weinig afvoer. Hotel Ries waar getroffen. Er staan alle gasten zijn daarmee aan het dweilen. En aan het, met de trekkers het water naar buiten aan het trekken. Ik heb bij auto's een meter onder water zien staan. Ja, dat zijn wel de beelden van 2 jaar geleden. En we zijn aan het kijken of we nu zandzakken kunnen uitrijden voor de volgende bui. Want er komt nog iets aan. Die zal minder extreem zijn dan deze. Maar we helpen op allerhande manieren wat we kunnen. Dus ook de buitendienst, brandweer, BOA's, iedereen is weer op pad. Valkenburg moet nog een flink aantal meters nieuw riool krijgen. Dat kwam niet op tijd dus. Ja, weet je, dat zijn geen dingen waar je zegt we beginnen morgen en we doen het even. We hebben 75 kilometer riolering, die hebben we geïnspecteerd. En daar moeten grote delen vervangen worden. En dat kost tijd. De Nicolaaskerk in Valkenburg is opnieuw onder water gelopen. 2 jaar geleden gebeurde dat ook. Toen vanwege het hoogwater in de Geul. En dus moesten de vrijwilligers de kerk weer gaan schoonmaken. Ja, dit is dan inderdaad schrik geblazen. Dat is bij de 50 keer is dat ik dit kerk onder water zie lopen. In dit geval dus ook. Hè, dan de machteloosheid. En vooral wat ik dacht natuurlijk is alweer. We zijn nodig 2 jaar van de andere ramp bevrijd. Nog niet eens helemaal hersteld. En dan komt er vandaag best wel nood weer opnieuw een catastrofe. Maar als dit daar 2 jaar alweer gebeurt, dan vrees ik dat in de komende jaren het toch wel eens vaker gebeurt. En de kerk, de Nicolaaskerk, heeft natuurlijk het nadeel dat hij met de overburen het diepste punt is van Valkenburg. Dus daar komt alle water wat elders vandaan komt, dat komt hier naar binnen. Maar nu was het niet de Geul schuld, maar nu was het een noodweer. En dat hebben we alle meegemaakt. En het water kwam via de grote straat langs de zij ingang naar binnen. En liep aan de andere kant liep het weer naar buiten toe. Alles water na de put moeten slepen, allemaal viezigheid. Ja, verschrikkelijk voor de bewoners en voor de ondernemers. Ik ben zelf ondernemer, ik heb gelukkig geen last. Maar als ik dan zie hoe het toch de kerk weer pakt, dat is triest. Ook meerdere ondernemers in Valkenburg zijn getroffen. De toeristische Grote Straat kreeg het flink te verduren. Ook verschillende hotels hebben last gehad van wateroverlast. We hebben net even de kelder gekeken. 1 grote rotzooi. Wat gebeurde er? Ja, de put en de steeg achter ons die liep onder water. En die, ja,
die hield het niet meer vol. En wij hebben net in die steeg hebben wij ons luik zitten naar de kelder waar de Sligrode groothandelen doen leveren. En daar is het dus ook naar binnen gelopen via de kelder. Dus vandaar dat we een centimeter of 30 in de kelder hebben gehad. Deze situatie moet heel erg doen denken aan 2 jaar geleden. Ja, dat klopt. Het is weer je voorraad beneden die onder water staat. Weer je vriezers vol met eten, vol met brood, vol met al je spullen die weer nu uitgetrokken zijn. Dus weer kapot zijn. Wat weer allemaal weg kan. Of in ieder geval snel in een andere vriezer geduwd moet worden om het te redden. Dus er zijn weer heel veel €1000 aan schade. Hoe doet het met je als je de zaak zo ziet? Ja, het is verschrikkelijk. Je kan morgen weer beginnen te poetsen en de hele ellende die je 2 jaar geleden eigenlijk gehad hebt. De kelder stonk eigenlijk nog steeds van 2 jaar geleden, van het water wat toen naar binnen liep. Dus dat was eigenlijk nog steeds niet helemaal weg. Zo zullen meerdere collega's hier dat hebben, dat ze nog steeds ventilatoren hadden lopen voor de geur en voor het natte. En nu is het gewoon weer opnieuw beginnen. Rijkswaterstaat verwacht dat de Maas flink gaat stijgen door de vele regenval. Niet alleen in Limburg is er veel regen gevallen, ook in België en Frankrijk. Al dat water komt nu richting Limburg. Extreem hoog water wordt niet verwacht. Wel wordt er rekening mee gehouden dat het Maaswater een stuk sneller gaat stromen. Al dus Rijkswaterstaat. En tot zover deze extra nieuwsuitzending over de wateroverlast in het Heuveland. Meer nieuws vindt u online via heuvelandvandaag.nl en in onze app. Ik wens u nog een fijne dag.